Nou, komende maand komt er weer een nieuwe single uit van ons. En we zijn met een nieuw verzamelalbum bezig. Lucas en hij presenteren deel 2 met 20 artiesten. Eerste single, hoe gaat die heten en wanneer? Die komt volgende maand, de derde week van mei komt die uit. En dat gaat heten Samen met jou, op een terrasje. Vrolijk nummer? Hartstikke vrolijk. Vorig jaar al opgenomen. Er zijn 2 nummers op, hè? Ja. Mijn solo-single staat er ook weer op. Gaia maakt een solo single. Natuurlijk wel, dat gebeurt niet zo vaak, dus dat is wel verrassend nieuws. Jij wou het nou even een keer alleen doen? Ja, ik denk, laat ik eens wat proberen dan. Ja. Waarom was dat eigenlijk? Nee hoor, het is gewoon even één singeltje. Ik had een heel mooi nummer liggen en dat is echt geschikt voor een zangeres. Toen dacht ik van, weet je wat, ik doe hem gewoon zelf. Maar jij mag ook nog weer meedoen, want wat zei je, die album die er ook aan kwam? Ja, die komt er ook aan. En we hebben natuurlijk deel 1 15 februari gepresenteerd. En die was binnen een maand weg, 2.500. En we hebben dus gewoon gezegd van, nou, we gaan een nieuw deel maken. En we zijn dan bezig met deel 3 voor het verzamelen. Dus als er nog artiesten zijn die zeggen van, god, ik wil wel graag op deel 3. Dan gaat voor alle artiesten zeg maar, die geen label hebben. Die zeggen van, ja, ik maak een singeltje en nu, ik kom dus niet in de winkel te liggen. En via ons, als je hem bij ons op het album zet, die komt wel in de winkel te liggen. En we hebben hele leuke promotionele dingen erom toe. En we proberen zo ook bij de radiostations dit album onder de aandacht te brengen.